Lange tijd kon je ervan uitgaan dat een huis geld opsmieten zou. Een huis wie een investering, een belezing. En met de verkoop kon je winst maken en bijgelijks weer een groter huis kopen. Maar die tijd is voorbij. We zien natuurlijk uit de cijfers dat in 2012 of 2013 de prijzen een tik kregen. En dat we in vorig jaar in de cijfers zorgen dat de prijs weer stabiliseert. En dat hebben we te maken met vraag en aanbod. En dat er genoeg vraag en aanbod is, dan denken we dat die prijzen nou stabiliseren en misschien wel licht stijgen zullen. Uit onderzoek van de ING blijkt dat alleen nog een huis in de Ronestad nog geld oplevert. Een gemiddeld huis in Friesland, Drenthe en Zeeland houdt dezelfde prijs of is wat minder waard. Voor de stad is het natuurlijk een ideale merk. De rente is leeg, de prijzen zijn relatief leeg. En men kan dus voor een beter dan de huren. De huren die stijgen altijd weer. Voor de troststatus in de merk is natuurlijk ook een goede merk. Ondanks dat men misschien soms met verlies verkopen zal, betekent wel dat men licht voor een betere prijs weer omkopen kan. Voor de mensen die uitstappen uit het segment, kan het soms wel eens wat lastiger wezen. Want ja, die moeten soms inderdaad wel wat taal op bewenning. Ze had Geert Vonk uit Burgum zijn huis al 4 weken keer staan. Toen we begonnen te verkopen is die laag hoger in de prijs. Dan ben je zo langzamerhand wel een zakje. Maar op een gegeven moment zei je, ja, dan wil ik eigenlijk net meer een zakje. Maar dan bloot er niks meer hoor. We willen eigenlijk nog wel een beetje normaal leven kunnen. Ja, de huurhuizen ben je hoorde daar ook net op mijn nacht. En als dan een bericht niet uit, dat ze die voorlopig nog wel die auto willen stellen. Het is dus zaak om een huis te kopen dat je graag in waaien willen en net voor de winst te gaan. Maar een huis voor het leven kopen hoeft nou ik weer net, vindt Makkel door Wiemenga. Het hoeft op zich net, dus juist voordat de woning waarin geïnvesteerd wordt, dat ik wil weer meer waarde oplevert. Dus de stad die begint en wat onze woning verbetert, kan het algemene woning ik wil weer beter verkopen. En kan er weer terugstromen, kan er zien van wat kan ik daarna weer kopen en wat levert meer woning weer op. Dus per se het zien hier in de woning of 20 hier in de woning te waaien, dat had je zin.